een prachtige Koninginnedag. Dat bedoel ik. Je kunt, wat ik hier van de cabrio's, op zien afkomen. Kom maar af nu aan elkaar. Cabriootjes. Ja, cabriootjes hè. Cabrio's, ja. Ja, het gaat volgens mij niet slecht met de lui. Fietsers, die komen hier lopen fietsers omhoog. Ja, die moeten door allemaal stoppen, want die moeten allemaal gedrinken door natuurlijk. Hè. Maar moet de vrouw echt naar de wc? Nee, die houdt er niet van. Oh, die houdt er niet Die van. houdt er niet van. Die houdt niet van in het, ja, van in het openbaar komen. Ja goed, mij geïnteresseerd en ik vind het leuk. Kijk. Wat we gaan te doen, dan mag ze nog eens het met. Ja. Denk ze dat we door bij haar mee wegkomen als we even een preutje maken? Of moeten we meelopen? Ja, we kunnen metlopen. Mag ik komen of niet? Oh, iemand zang is. Iemand zangers. Ze moesten het wel doorknippen, wat ik nu allemaal zeker. Hè. Ja, maar ja, we knippen niet hè. Ik ken het niet. Oh. Dan, Maar waar ziet je van? Waar kom je vandaan? Brunsum. Dat we zijn met de Brunsum? auto, hè. Dus we hebben de auto in een recode gezet. Ja. En van route, ja, ik heb routes uitgeprint. En dan zijn het gewoon wandelen. Och, je ziet nog van het printen. Ja, ik ken nog een telefoon, maar dat is lastig, hè. Ja, maar ja, nou moet je de hele tijd dat papier Ja, openvouwen en zo. maar ik heb dat allemaal in mijn kop zitten, het vind staan. Ja? Ja, en er zit een plattegrond bij, hè. Dus de Zuidse Wieslups. Dus dat ook. Maar Brunsum is toch ook mooi? Ja, goed, maar als ze van ons uit naar Brunsum lups, ja, we kennen de weg, hè. Ja, ja. Saai, hè. Ja. Saai of saai in die zin, Anders. wat we allemaal gezien hebben, hè. Ja. Die Zuidse andere omgeving. Nou, dan Zuidse natuurlijk, Zuidse oog langskomen. Dat is ook wel heel apart natuurlijk. Weg. Ja. Nou ja, we zouden ook reageren. Zo, we dachten van, Ja, maar luister, ik word gewoon aan het zwaaien. Luister, ik zwaai wat tegen... ook je zwaait tegen alles in Nederland. Ja, nee, dat ook gewoon niet. Oh. Maar, dat ligt er dan of ze mod of niet mod natuurlijk. Oh, kijk. Er zijn er die mod ik niet. Oh, dus dat was al een goed teken. Ja, dat ligt eraan. Hè. Misschien kan het ander nog komen, hè. Dat weet ze niet. Hè. Nee, dat denk ik niet. Nee. Als ik zo op de televisie zie, maar er zitten meerdere collega's geweest. Wat die van ook mij- gesproken hebben. Die ook gesproken hebben. Twee. Je kent hier Arnold Kuiper niet meer. Arnold Kuiper niet meer, dat was een hele grote snor. En daar wordt banjans verwisselen, de winterbanjans verwisselen. Oh, je bedoelt die we in de uitzending gehad hebben? Ja, Jazeker. dat is al lang gepensioneerd. Arnold Kuiper is Ja, dat. langs de doorgaande weg naar Mergrotten. Ja, maar dat was bij zijn Bij die zijn zoon dochter. of dochter. Ja, maar dat was toen naar het roet. Ja, die wordt toen net met pensioen geluurd. Dat was net met Ja. pensioen, ja. En dat is een kennis van nog. Ja, een collega, een ex-collega van me. Hè. Oh, echt? Als hij dit ziet, dan lakt hij tranen met uit te dingen. En wie is de andere? De andere is Peter Dorsers. Dat was een streeksvrouwtje. En hoe wordt dat nu nog eens? Ja, ik ben dus beneden of ik het dan nog weer. Peter Dorsers. Peter Dorsers, ja, ik weet even Maar je niet. zegt, het was een vrouwke? Ja, een streeksvrouwtje. Ja. Het was een streeksvrouwtje, maar die waren niet getrouwd dus zo. Hè. En zo'n een leuke meisje, maar met zo'n grijs krullend haar. Met grijs krullend haar. Oh, wacht eens even. Hij woor van het dorp en zij woor van Maastricht. Ja. En dat was ook een ex-collega van me. Die hebben gewerkt in Venlo. Was dit niet met een trap in de boer bezig kerstverlichting op het hangen boeten? Ja, ik geloof het wel. Ik geloof het wel. En daar had je een beeldje in de hal stonden Ja. en dat wordt kapot gegaan. Ja. Kijk. Toevallig, dus het zijn er al 2. Hallo. Maar misschien kunt er nog... Alleen. Misschien kunt er nog wel een. Waar. En dat was ook een oud collega van nog. Ja, maar dat was dan niet zo lang, want hij is toen van Venlo afgekomen. En Venlo is toegegaan. En In toen- Heibloem was dat. Ja, dat kent. In Heibloem. Dat kent. Ja. En daar had je heel veel fietsvakanties gedaan. Ja, heel veel gefietst. Ja, ik heb alles met hem gekoud, hè. Dat was echt... Maar ziet je ook een beetje sportief? ja. Je wandelt veel? Nou, ik fiets al veel. Oh. Ik fiets ook naar het werk toe, hè. Gewoon in Brunsum en ik werk op het Gemmelotterrein. Wat is Op dat? het Gemmelot nee. DSM-terrein, hè. Wat is dat qua kilometers op en neer, moet ik vragen? Op en neer, ja, 1,32 zeg het. Oh, dat is een lekker toertje iedere Ja, dag. iedere dag. Ja. En dan fiets je ook een beetje door? Nou, luister, ja, 20 jaar geleden ging het nog een stuk makkelijker. Maar het begint toch te maken, ja, dat is toch jaren ouder begint te werden. Hè. Het begint toch wat te maken. Maar ik blijf wel doorzetten, want dat is goed voor de conditie. Juist. Ik blijf het doen. Maar Niet bij de pakken neergelegd. is dat een kwestie van... of...
Is het een gewone fiets of een voetelfiets? Voetelfiets. Je komt ze weer de voetelfiets. Ja, de voetelfiets dat is met de aandrijving, hè? Ja, weet ik wel, maar ik zeg het ook om een voetelfiets. Ja, ik ben daar eigenlijk ben ik erop tegen, maar misschien als ik het proberen en de knieën beginnen te kraken en de heupen. Hè. Je kunt ze wel langer blijven bewegen. Ja, dus ik heb hem met heel snel gezegd van ik wil het niet. Maar dan komt misschien een tijd tot ik het niet wil, maar misschien moet. Als ik wil blijven fietsen, snap je? Ja. Dus ik sluit dat niet uit. Maar voorlopig voel ik me toch nog te sportief hier. Wie lang mag je nog werken voor de baas? Ik mag nog. Dat ligt aan de CO, ze zitten met een nieuwe CO bezig. En dan mag ik nog 5 jaar en 10 maanden en 11 maanden werken. En anders is dat 67 jaar. Ja, ik moet erbij zeggen, ik heb een goede baas. Een goede baas? Ik heb een goede baas. Ja. En ook een goede baan in de zin van... Ja, Ja? ik ben veel goed, ik ga met elkaar werken. Want Gemmelot is groot. Ja, ja. Wat doet je precies? Ik ben onderhoudsmonteur. Hè. Ah, Onderhoudsmonteur. een handige Harry. Op het werk wel. Ja, nee, daar ben ik eerlijk. En luister, ik vind het eigenlijk zonde met mijn vrije tijd van alles te doen. Ik vind het zonde van de tijd. Oké. Ik vind dit veel fijner. Ja, kan ik ook geen ongelijk in geven. Ik vind dit veel fijner. Maar dus toes doe je Nou, eigenlijk de alleen gewone normale dingen. het hè. hoognodige. Ja, zo kan ze het rustig zeggen. Ik ben geen klosser. Ben ik nee, echt niet. Terwijl er veel lui tegen me hebben gezegd van ja, dat is onderhoudsmonteur, waarom deed ze dat niet zelf? Ja. Bijvoorbeeld in een fiets of een auto. Eén, ik heb daar plaats niet voor, ik heb dat gereedje niet voor en ik weet het ook helemaal niet. Als ik de hele dag heb gewerkt. Ja, Fietsen naar het werk en wandelen met de vrouw. Ja, met een vrije tijd, ja, regelmatig. Mag je een wielrenfietsje of zo? Nee. Nee, als ik naar het werk heb gefietst en ik ga dan in de weekend ook nog eens naar de zon, kijk ik gewoon naar een vrouw. Hè. Ja. Want we willen ook samen leuke dingen doen. Dus Kijk, niet alleen maar, en dat lukt vrij aardig? Ja, ja. Ja? Ja, ja. Ja, kijk maar hè. Ja, absoluut. Kijk maar. Als je ze nog maar inhaalt dadelijk. Ja, ja. Maar die stiet waarschijnlijk hem dan ook, hè? Ja, ik denk het wel. Maar dat is niet erg. Maar de vinger had ik toch wel leuk, als ik zeg alleen de zien weer. Kijk, en ze hoefden niet per se op tv. Nee, ik heb ze Dus- niet gedwongen. Dus we hebben een soort van win-win We situatie. hebben eigenlijk een soort win-win situatie. Ja. Ik vind, mag ik zeggen dat onderhoudsmonteur zien op Gemmelot, dat mij dat ook soms best spannend werk lijkt. Dat kan spannend zijn, ja. Want als er op Gemmelot gaat misgiet, is het altijd direct... Ja, dat kan spannend zijn. Dus hoe lang doet En je dan dat werk al? Ja, ik ben 33 jaar. Kijk. Dus dan heb je ook wel eens spannende situaties meegemaakt. Ja, maar weet je, dit, als ze zoveel ervaring hebben, ze wisten niet meer zo snel paniekerig en niet meer zo bang. De weet eigenlijk wie ze moest handelen. Moest nooit in paniek raken. Want dan gaat het mis. Als ze maar iets doen met een kip zonder kop, dan, Maar dat- dan moest nadenken. Dat betekent... Nadenken was het is. En altijd alert zien. Altijd alert zijn. Ja. Altijd alert zijn. Dus niet achterover gaan leunen. Nou, dat is ons van de pauze wel. In de pauze wel. Maar Ja. dat is een enorm complex. Ja, zeker. Heb je dat ganse complex, Nee, we Nee? hebben is dat verdeeld in sectoren of zo? ja, verschillende fabrieksgezelven. We hebben het ongehoord van één fabrieksje. En een paar collega's. Nou, ik ben een weerman, hè. Ik ben werktuigbouwkundig. Hè. Dan hebben ze dan nog elektronica, instrumentatie, dat is een andere afdeling. Nou, we zitten wel samengebundeld op dezelfde plant. Nou, we zijn nog van elkaar afhankelijk. Klinkt gezellig. Ja, we hebben een leuk ploegje. Ja, Mogen niet klagen. een goed team. Van hoeveel man? Zijt je nou? Ja, wat zal het zeggen, tussen de 10 en de 15 man, denk ik. Met de werkverwijders erbij. Op de werkvloer heb ik het er nu over. Hè. Ja. En kan een werktuigbouwkundige zien hard nog ophalen? Zien er nog genoeg uitdagingen voor rug? Ja, ja. Zeker. Want ik neem aan dat als er bijvoorbeeld grote projecten zien of zo. Ja, dat vind ik eigenlijk het mooiste. Het grootste project, dat noemen ze eigenlijk dat noemen ze turnarounds. Hè. Dat zijn stops. En dan gaat de fabriek ineens in een 4 jaar stop. En dan werden alle werkzaamheden die niet kunnen uitgevoerd tijdens als de fabriek in draaien is. Dan werden die allemaal in. Ja, dus, nou, er stond er misschien 300-400 man op de stoep. En dan moet alles in 2-3 weken gemaakt worden. Dus, En dan moet hij weer op toezien. Op dat dat goed gaat, snap je? En dat is een helskraai. Maar ik doe het graag. Je kunt ze met andere luren aanraken.
Dan kunnen ze nu tips geven, adviezen geven. Ze komen naar de toe om vragen. Ja, ik vind het allemaal leuk om te doen. Wat gaaf. Want ik denk dat de meeste lui zich dat helemaal niet realiseren. Dat één keer in de 4 jaar dat de ganse fabriek stil ligt. Ja. Wanneer is... en dat noemen ze turnaround. Turnaround, ja. En waarom noemen ze dat turnaround? Waarom noemen ze dat turnaround? Ja. Dan lees het Het heel is stil gewoon een en dan stop. maken ze een cirkeltje. Nee, dat heeft er Nee? niks mee te maken. Nee, dat heeft er niks mee te maken. Vroeger noemden ze het gewoon een stop. Dat is gewoon een andere benaming voor een stop. Oké. En wanneer is het weer zover? Ja, toevallig moet ik even goed nadenken. Was mijn week 21 en week 22. Maar dat is maar een kleine stop en een tussenstop. Er zijn een paar apparaten die lijken. En dat, daar hebben ze hier veel verlies met de opbrengst. En dat moet toch gemaakt worden om optimaal te kunnen draaien. En dat gaat dan, in die week gaat dat gebeuren. Er zitten nog meerdere kwijt, maar dat is toch wel het hoofdkwijt. Maar ik neem aan, en wat zeg je nou, een paar dagen liet dan de zaak stil? Nee, in dit geval bij zo'n 2 weken. Nee, 2 weken. 2 weken? Nee, 2 weken. Nee. Maar ik neem... Maar dat is complex hier. Dat is complex. Ja, ik kan me voorstellen dat de weg tot naartoe ook heel lang is. Ja. Want dat moet optimaal voorbereid zien in die 2 weken. En er wordt ook dag en nacht gewerkt, hè. Op de Dag en rug. nacht. Nee, dat mag niet. Nee, dat gaat niet. Beschichten. Voor beschichten. Dag en nacht wordt er gewerkt. Maar ook wel eens 's nachts. Nou, als ik 's nachts werk, dan zal ik eerlijk zeggen, dan ben ik gebroken. Dan moest het tegen kennen. Ik laat dat liever aan de jongeren hier. Ja. Ja. Nou, Ik heb het dik genoeg gedaan toen ik jong was, dus ja, ik heb dat eigenlijk wel een beetje gehad. Dat is ze verder, ik ben ze afgebrand. En zeker als er verschillende schichten moest rijden. Als ze nog een keer dag dezelfde schicht moest rijden, dan gaat dat ook. Maar als ze dan nachtschicht of middagschicht, dan... Nee, dat is kapot met krie. Ja, maar ik denk ook, wie ouder des te worst, des te meer moeite heeft in bioritme ook met die ploegen, hè? Ja, maar dat is algemeen bekend, ook bij de productie, hè. Algemeen bekend. Leuk om even met over werk, want het lijkt mij namelijk enorm interessant om een keer als vliegje ben je ook op de schouder mee te gaan als er zo'n stop is.